So, dat is if we use a arki fini, na da stem voor Masra Yugado, voor si, en voor tu, ala hem commanderi, die mi commanderi yu tide, da Masra Yugado sa seti yu hei, na tapu, alla volko voor grond tapu. Disi, nou accorderen we met kanga gado, we maken dingen, wat je dat ken? Een verbond met God. God zegt van, als je mijn wetten geboden op nahoudt, zal ik je boven alle volken zetten. Dan doet dat je op het jaba, alla de volken, voor grond tapu. Dat wil zeggen, er is nooit gelijkheid op aarde. Altijd dat je moet een volk tapu, de tawa je moet jouw. Begrijp je? Abo op je tapu, even bij aliki. Maar wat is gebeurd? Vers 15. Abo op Deuteronomium, Mozes 28, vers 15. Aha. Maar als dat passa zo, dat die if you no arki naar dat stem. Dus if je aliki, als je niet luistert, maar je aliki naar God's stem. Hoe luister je naar Gods stem? Want voor ons maar, meestal je oma's maar, als je dat Facebook. Ah, ik ben die God doet dat aan mij. Geloof je dat? Nou, zo ifa God doet dat aan sama lazy. Maar als dat passa zo, dat die if you no arki naar dat stem voor Masra Yugado, you know, aliki God's stem. voor si en tu, ala hem commanderi, dus de aliki God's stem, je doet de commanderi aan de wet veel. Dat wat ik aliki God's stem. Want alla de sansa God doet dat de in je Bijbel. Donc, go lezen nou dat sa God wani voor. Je staat? Dat je sabi van je libi, ik heb van God wani. Je begrijpt? Dus hoe doe je het voor jou? Wat jij de sama voor bombaka? Bij assemble poli, hoe go zeker in anga gado. Want constant word je in dezelfde situatie. Thuis de we willen stellen lopen laten. Ja, dat ze zeggen, criminaliteit wordt verruwd. Maar sama de man je door criminaliteit. De man je geen man toch. De man je criminaliteit verruwd. Naar de blakke boeien roef en voer. Je begrijpt? Maar je hebt maar bij kiezen dat kogo bakken naar wet voor gado. Gado dat ino mag voer. Ino mag roof. Dat omes maar bopo de die voor eisera de osso. Omdat de tjim gado kon naar wet bakken. Maar juist deze als je le kwiso als je niet tak no mino ko snap je lees bij bola strati. Na san jou follow so missa. That's right. Je begrijpt? Te ulu ko de safu. Eke mi guasani este. Jacones, mi vrouw da Jacones. Constant vrouw je janga be anya konde. Constant zie je zwangere vrouw met kinderen. Maar zij zien naar media. Ik heb geen man nodig. Ik ben mina independent. Mina ma van nodig. Maar constant is aan janga be. Dat vaak. Was een foto. Juist de staf hoe we promoten Emil op mijn man. Mijn man aan mijn leider. Mijn man aan mijn kono. Dat de pikje voor je go in een gezonde gemeenschap. That's right. Maar we janga be na mama je kosi. Manengia dagu. Manengia disi. Je verstaan? En de manengia zegt dat. Boy, umasa ma disi. Umasa ma spider. Dat we go naar een pees toch. Je verstaan misa? A Bijbel wou jou een oplossing geven. Je verstaan? Lees het. A boek voor Hebreeën hoofdstuk 13 vers 4. Fugo trouw abi bunemgi ala suma. Je zei Bijbel dat je ongo trouw. Maar daarover spraken we net toch? Eigenlijk, fugo trouw. Zolang ik was baby. Am ja papila tak deze. Am maja anga vrouw is de. Ja toch? Ano i mangai pau am sabi tak yanga kleit de. No. Lanti mus sabi tak yunanga kleit trouw. Dat kleit teken verantwoord toe alvast tak oké mum zorga vrouw jou aan mi trouwen. Maar if je no trouwen kleit, kleit kakje zoals ik tak boy mi weer even alibi jak bayre. Want dat sang, wa mai stress toe. Ida nga vrouw, pamper ba jong. Tak boy sa is dem mai pamper jong. Maar nooit no as manera kabouta stress wa maningre. Je begrijpt? Maar tama trouw, ama sap tak no, as stress dat non pour mi tak manga mi vrouw oprat. Maar vrouw, wij zijn nog 4 boe even. Ik voel me niet gelukkig, ik ga weg. Nou, we nog 4 gelukkig in relatie. We komen voor bouw op. Man en vrouw, ik weet niet chico aan boom vast. That's right. Je begrijpt? Want if a man nou moest lukken dat ik 4 boom. En alle de we wan wiki wan mat, wiki mat te gwa worko. Maar te lukken dat chico aan een vrouw dat boy mi wiki jong, mingo suka money. Je verstaan? Dat nou maar zij veel ik ga doen. Je verstaan? Dus no, zou je leren desma voor? Lees je elkaar? Van Abuku voor Hebreeën hoofdstuk 13 vers 4. Fugo trouw abi bunem di ala suma. Fugo trouw abi bunem di ala sama. Alle andere volken trouwen toch? That's right. De Hindustani trouwen today lang de tapwa passi. De Japanese. Maar ooit is je baka mij toch? Talang de trouwen ni keliki maar baka mo toch? Atro broko. Maar dat de een reina lemosi gewoon. De een apfifi lemosi. Een mooi wit stel. Wat de kan de Japon? Crème. Alla de ballon crème. Ja toch na van face aan de antro. Maar de no antro voor atro li bisref. Je begrijpt zus? Je libi aan makaba. Jij ook. Samen wonen.
Dus we leren wat we santi de ding. Sagado, no one voor uno. Want de prinses voor uno, kan dat mino, kan op mijn prinses like vrienden. Want hij no troon vrienden, en vrienden ne comfort in de Bijbel. Gado kan je de kono picking, dan heb je niet kono picking om touw. Je begrijpt toch? Ja, lees zij. Abu voor Hebreeën hoofdstuk 13 vers 4. Voor trouw, abi bonem die ala suma en dat trouw bedi no de pori. A trouw bedi no pori, ja, maar ik kies omgang van wani. Je verstaan? Lees je? Maar gado sa krutu dem huru suma. De huru suma, na de man die no touw, dat de mij kies omgang. Je verstaan? De sama die no touw, zij kies omgang naar de huru, maar dat gado kan je de sama de. Lees je? Nanga dem suta suma. Anga de suta sama. Ja, de sutama ja, bimang say si biang amang. Vrouw is si biang a vrouw. Je begrijpt? Dono de sande de één top. Dus mij tak ai do do een trio. Da tu vrouw leki de seref da amau kong. Ala de sande de tiga gadu missa. Je begrijpt? Fosi konto missa lo bele li missa fam wele ke prinses. Go ifone bakafu so ifa im wele ke prinses. Go bakator. Ifo sneller, ai. Abuku voor 1. Timotheus. Opjo. Hoofdstuk 2, vers 9. Zo schreef hij, dem uma musu weri krosi, disi no sorry dem skin. Oh, lees je baka? Abuku voor 1 Timotheus, hoofdstuk 2, vers 9. Zo schreef hij, dem uma musu weri krosi, disi no sorry dem skin. Abuku voor 1 Timotheus, hoofdstuk 2, vers 9. Zo schreef hij, dem uma musu weri krosi, disi no sorry dem skin. Hoe slaap je aan missa? Aí você está amadez. Só se filho uma sama veli coisa e na show desse. Sama acho que vai crescer direct. Não bata mami bala. Ali que. Cuma nama essa, missa. Cuma nama leru tak nama dah. Missa ila fu, ya pele kayane. Jesus. Ide instrumento para lá. Want vanaf chete we ko Kersfeest dat mij zo ruwa maja. Ja toch? Maar ooit de maar lezen en goeie naar Bijbel. No man ook een tekst dat in een tekst die je kan lezen. Maar we gaan nu in de Bijbel, zo alles maar op dat de osso, we lezen. Lezen. Abuku voor openbaring hoofdstuk 1 vers 1. Dat sorry kring voor Jezus Christus. Dus ik ga door bij die hem voor sorry en dinari dem sani die moet zo passen is essi. Vers 13. Ga naar direct 13. Vers 13. En dan minder voor dem sebi kan ratiki, want suma bende leki suma piking. Suma piking na mensen zoon. Ja toch Christus. Zo kwam dat sebi kan ratiki. Is je op dat? Kan ratiki na kandelaar toch? We gaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dat is nou nooit de man op het einde kan ratiki. Dus alvast een streepje ja, of een goed ja. Lees go door. Dus ik ben weer een crossie, teleki en voetu. Dan gaan we go to crossie, lo to hem bos. Lees. Vers 14. En we hebben, dan gaan we wiri, ben weki leki katoen. En weki leki sneeuw. Dus ede, dan gaan we barba. We weki leki katoen en weki leki sneeuw. Dus a katoen, hij tak aba structuur van wiri. Sommige soort volk op wiri is een leki katoen. Is als een katoen toch, wol. Ja, de bon aba weki katoen. Die haren zo uit luk toe toch. Soort volk op wiri tak die haren dat uit luk. Baka man toch, kurushaar. Dat wat ik aan tak aba katoen. Na a wiri ke katoen. Die go in een barbershop peso baka mai koti. Ik se kole ko een bol ko. Ja toch, kurushaar. Dat aan mij jou teken aan kurushaar gaman. En dan weet je sneeuw, dat wat ik al wijsheid van me. Maar maja nooit de man op pot zijn in wiri. Blond wiri, blakka wiri. Altijd. Dat wat ik toestrepen ja. Toegoed ja. Lees go door. En dan I ben de lekkie van fire vlam. Maar I ben lebi. Want dan mij dingi wijn. Maar kan maar die dingi wijn, ja ik kon lebi. Maar je nog mag dronken. Christus is drinken wijn, maar je nog mag dronken. Met mate. Maar maja altijd dat bruin ei, blauw ei en een groen ei. Ja toch? Dat wat ik drie strepen ja, nou alleen. Vers 15. En een foto ben de lekkie fini kopro. Die zie den ben brang. Na in je oven. Oké, merci foto. Ik zie je foto, merci foto, merci foto. Na zeven kleur van hier of je visje van hier kleur. Na zeven kleur toch?
Ja toch? Dat kan taki. Je ziet Christus foto. Na kleur van hier zie je ons kabato. Dus een kleur deke. En hem foto ben de leke fini kopro die si den ben brown na iniwa unfu. Dus fin kopro na brons. Sap sama brons bil. Pengel na klein. Sap abel fu pengel toch na onafhankelijkheidsspel. Dat nou een brons bil. Zo kleur abel dat. Nou een lichte kleur of een donkere kleur. Een donkere kleur, donkerbruin toch? Dat is wat taki. En lees al laatste precies. En hem stem ben de leke. No, abron je onfu. En hem foto ben de leke fini kopro die si den ben brown na iniwa unfu. Dus a brons dat hij bron me ete, haar puro. Alla san sai bro ko lekti of ko moro dunguru. Moro dunguru. Dat is wat taki. A wet schema ja nooit kan de Christus. Want if je hebt kleur voor brons na mi kleur ja. Dat if je bron me moro au ko mo dungu. Dus Jezus aan een beschaben of poite of wetman. Nooit. Als hij aan een lei. Dus a grond appelle die een boom biggie lei. Sa no as mané ko puro eten. Want dat die go in a slavernij ne de gia lei no. Want Putin op ons aan niet ook. Na sorry sumana echte Jezus toch. Want dat de wet maar sabi maar unu walek blaka mga ingi no sap sumana a echte Christus. Want dat de man do slavernij yang ook. En a Bijbel tak sang a waarheid om met you free, die maar dat a Bijbel tak je waarheid om met je kon free. Pero of na waarheid, en je Bijbel lungo. Je verstaan? En je Bijbel lungo voor je waarheid. Ja? 8:32. Johannes 8 vers 32. Oh yes. Hoe lees wat zei je Bijbel hier toch missa? Sa kan je een nieuwe relatie. Ogodoro, want om trouw toe toch. Luko aan nummer tapasan. Draai. Pa onder of je. Dat zei ik eens. Alauddin Haas, zei die ding. Na de man potu ina assistent. Die de man doa sanjang awno. De man beroko puru na sap sumau. De man potu ta agrom. No muse horoko trangat money. Ala de ungo suka money. Ala uja euroko. Yesi. Maar daarom waren het op het free. Want alle de man met Europa, maar kina de fugado asabat une Europa. Je begrijpt? Dus die door een level, dat is er was toch nou, amoni dat mina ben van Udo. Je begrijpt toch? Lees hem maar. Want je je hebt koop staan. Ah, lees het. Abuku voor Johannes. Je hebt minute want. Fast van je lafu, fast van die stapu, nu anu de boom vrouw die de man fu. That's Je right. begrijpt? Nu anu de lek de trasta dat mina boss lady mina man van Udo. Je moet staan. Lees het. Abuku voor Johannes, hoofdstuk 8, vers 32. Aha. En ons sabi de waarheid. En de waarheid zal make you kon free. You see, je sabi a waarheid. En a waarheid om make you free. Want sang, alla je abi denk je te donate tak boy sang is dat die. Soms je denk je tak boy alibi me nga maar na igo. En dat is sabi a waarheid. Want lauw san kan je denk je sa eigenlijk in do normaal volgens a wet fugado. Sana waarheid. Die me snel dat was zo de safu van dem libi hier. Salam dat 19. Want if je sabi a waarheid, je libi gewoon na mama. Ina kies oplossing voor de san die jij niet denkt. Je verstaan? Je libi wan libi, zij denk je boem, maar no boem eigenlijk aan die gado uit. Je voilà? Lees. Abuku Psalm 119 vers 142. Uw gerechtigheid, de gerechtigheid voor tego. En uw wet, de waarheid. Een wet voor gado nee, na waarheid. Godse wetten zijn jouw eigen kan het hier zitten. Godse wetten zijn waarheid. Begrijp je? Dat kon sorry van een vrouw gado, een gado vrouw eli, een vrouw een gado vast. In Pinterest dit. Of sorry van een man voor gado eli. Je veel gado? Huh? Ben je God vrezen? Of kom ik zo? Je hebt niet veel gado. Want als je niet doet dat gado taki, je hebt veel gado. Je weet dat? Je kan lelijk van je kan veel gado. Van je de God vrezen. Want als je niet veel gado, dan je pas aan je. En je nou schako nu kon je gado. Je weet dat? Lees. Abuku voor 1 Petrus, hoofdstuk 3 vers 1. Zo schreef hij uwefi. Zo schreef hij uwefi. If je aan een man dit toch? Lees je. Umusu saka unschrefi. Sataki. Na umusu saka unschrefi. Aha. Na egi masra ondro. Ay, egi ma ondo ano. Yang klaida ya bi buiten skatjes ete. Sakai sefi ay ma ondo. Je verstaan? Buurvrouw no kan je van yang mai bek vechten. If je patong as ang apa. Dat want dat jij sakai sefi ay ma ondo. Ja toch? De smile sa. Je vet tanga maar zeker. Ja toch? Lees je door. Zo schreef hij uwefi, umusu saka unschrefi, na egi masra ondro. Zodat hij even wan suma nogi yesi na da wortu, toku sondro da wortu. Unka wini dem nanga da waka dem wef. E volgens mij briba Bijbel. Maar als je van je sakai schreef die man, akatak boy kom ko fola sa jay fola.
Want aan man, ik zie tobi. Ama fe breed is wat ja mij gwausu. Om heb de safu ja, ta mij gwausu, ama ik denk het lees dat boy de maar gwausu voor dat was pa mi de jong. Is dat die? Ama na wan gwausu. Soms sta man gwausu nya no bor. Ko si no was. Ama na wan gwausu, maar stress dat, ama da suri bet hier ding. Want ama bari ke vak, if ano gwausu aan atindu su, a vrouw no breed. Je begrijpt? Pego. Efeze 5, geef maar dat snel. Aboeken voor Efeze, hoofdstuk 5, vers 22. Uefi, saka un srevi na un eigi masra ondro, so leki na ondro masra srevi. A safe sani ay taka uma pesi, dat uefi saka un srevi na un eigi masra ondro. So leki wa amang osaka en sevi ondo Christus. Im abiwa manje fele gadu, da ma uma begeleyu ek yo uma fugadu. Je begrijpt? Lees goloro. Vers 23. Bikasi da masra de da hede fu da uefi. Amang na edefa vrouw. En hij kesa gonta pele luta ki wang ubele is gia saya tak efi ama matif gonta pu ama fe antif gadu. Onsa gonta pele li. Yai egi umang. Ina ama fanodu. Ya boss lady, ya independent lady. Maar bij bere takita sani. Ama fina edefu you. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models. Nation is unity. Nation is you. And finally, my brethren, be strong in the Lord. His word